Beste zusters en broeders, in deze vierde week van de Advent naderen wij het mysterie van de geboorte van de Heer. Het evangelie van Mattheüs nodigt ons uit om stil te worden en te kijken hoe God handelt. Een kind zal geboren worden. Zijn naam is Immanuel. God blijft niet op afstand. Hij komt dichtbij. Hij treedt binnen in een eenvoudige familie, in een leven dat niet perfect is. Juist, daar is God aanwezig. Geloof groeit niet omdat alles helder is, maar omdat wij durven vertrouwen. Immanuel betekent dit: God is met ons in onze hoop en in onze kwetsbaarheid.